Wat is hier rond werk? Ja, ik werk hier bij de BN-opvang inderdaad. Ik denk Omroep Friesland, dan maak maar een boeten. Ja, want ik jij je maar opmoeren door je met een dateprogramma en... Ja, nee, ja, dat zijn mijn collega's, hè? Ja, nee, dat mag maar net. Maar je ben je wel in voor een geintje dus. Ja, zeker weten, ja. Het is hier altijd feest. En hoe zie je de dagen die je uit voor die? Ja, ik werk hier 3-4 dagen in de week en dan komen de BN. Nou, en daar passen we dan op. Dus verzwaring en dat soort dingen alweer. En is het werk nog wat goed te doen in deze tijd? Ja, vind ik wel. Maar BN is afstand houden toch lastig. Dus dat wil sowieso net. Maar ja, als ik hier ben merk ik weinig van alles wat er boeten in de wereld gebeurt, steeds maar. En dat is ik wel noffelijk. Nou, vind ik wel, ja. Ja, zeker weten. Ja. En kom je direct uit de buurt? Ik kom uit Ronriep. Dus dat is wel aardig in de buurt. Ja, ja zeker. Dus, En hoeveel ben je in hier? dat wisselt per dag. Dus soms ja, 10. En soms, ja, dat wisselt per dag. Dat is haast net een duidelijk antwoord op de jas eens maar. Maar in ieder geval wel altijd volle bak. Ja. En vies het werk ik nog altijd leuk? Ja, hartstikke leuk. Ja. En waarom? Ja, ik ben altijd hartstikke vrolijk van de BN en ja, zet mij er elke dag met deel. Dan ja, dat vind ik gewoon hartstikke leuk.